Er maat van de middag bij het gemaal van Ichten nog wel wat ijs uithaakt worden, maar dan is het geen houden meer aan. Het wetter broest het zoeken maar weer in. Wetterschip Friesland is begonnen met het omzetten van 50 van de maalkoor 950 gemaal. Vooral in het zuiden van de provincie is dat nodig. We ben Krekken en Polderwest, daar stonden we toch wel aardig op plan. De hiek 20 centimeter verheging, nevens het normale peil. Ja, dat wordt de heilig zo graag mogelijk weer kwijt, of zo snel mogelijk weer kwijt, want de boeren willen aanstek dongrieden. Het is duidelijk, de redens kunnen de kast weer in. Het is voorbij maar het winterwaar. Van de Friese ziekenhuizen had het een drokke tiert west. Al met al binnen er in deze kwarte ijsperiode goed 1400 mensen behandeld naar valpartijen op het ijs. Het gaat erbij vooral om stikkende polsen. Voor de helptjensten wie het soms wel dreigde verwoenen rieders te vinden. De mensen op een stuk wetter wien van ja, ik riet nou bijvoorbeeld richting Bartelingen, maar ik weet net waar ik ben. Nou, dan is dat een heel uitgeziek van de meldkamer om de mensen te helpen, om er zo gauw mogelijk in te komen. Als we de plaats voelen, dan is nog weer de vraag hoe kunnen wij daar als politie of als ambulance of als brandweer komen. Dus dat wie een toch wel probleem waar we je nog doen gaan. Maar waarom schijnt wie het een week van 1,5 Friesland promotie? De landelijke media is er zowat dan ook net waai te slaan. En gunstig voor de toeristische sector. Vanaf de eerste persconferentie op afgelopen maandag begon het te pieken op onze website. We hebben iedere dag zo'n 5000 unieke bezoekers gekregen. En het aardige daarvan is dat een derde daarvan, dus zo'n 1500, ook doorklikte naar hotels en bungalowparken. En die hebben eigenlijk de hele week tot gisteren volgezeten. Doe je dit dan toch een beetje met pien in het het? Zullen alle iers willen dit verhouden? Nou ja, ik zeg altijd, we zijn voor alle wetter, dus ik voor het wetter. En ja, het is nou weer vloeibaar, maar we hebben een hele mooie periode naar home met ijs. En ik denk dat iedereen er wel blij mee is dat ik het wetterschip er een hele grote rekening mee houdt, zodat we zo mooi en zo snel mogelijk een dikke ijsvloer hebben.